De roep om doerde. Er moet een doerde komen die het gewone vis kiet, zonder beren en begrutsen. Er moeten doerders komen die terug in, om het haren niet schelen in. Er moeten doerden komen die de doerders ropt. Bij het gedicht De Rob om Doerde stapte Hidde Boersma 13 jaar in de Friese literatuur in. Het had dus 13 jaar het worden eert hij met een nieuwe bondel Doensje met de derwisk uit bij Hispel op een proppen komt. Ik weet het, hij had in de tussentijd net stilzitten, want hij had ook 2 proza-werken geschreven, namelijk Voltuig de Mistin en De Gewoonste Man. Maar met Doensje met de derwisk is het echt correct als pikt de dichter na 13 jaar gewoon de trieën weer op als het eerste gedicht uit het eerste schrift leest. Man op een stekje. Horloge om een pols, ring om een vinger, pet op een holle, jokte efter het eer. Hij zit, de stad beweegt, mooie aap is er. En moon en orenmoon zitten er weer. Let me wel als eerste bondel verder inleiden. Het is een bondel zonder verdere opsmuk. 3 schriften en 2 gedichten die er om een vraag gingen. Kom ik haast op waarom. De afterflap zei: de gedichten in Doensje met de derwisk teren de vrije kop binnenste boeten. De doerde krijgt in deze bondel een eerm, een skonk, een eer met een holle. Die vrije kop komt in de gedichten Gouders voor en daarmee is ik direct al een eerste vergelijking te lezen met zijn eerste bondel De Rob om Doerde. Om eens op die afterflap stiert gedichten die de kop vrij maatje. En vanzelfs is direct al een tweede vergelijking te lezen met de doerde zelfs, die in deze nieuwe bondel wat meer body krijgt. Dat ik zo wat om sis. Dat de dichter waarom griept op de doerde en het doerdisme, daar doelde ik niet zijn ek op, dat hij dus de trieën weer gewoon oppikt. De vraag die het ook dan oproept is dat deze bondel een tweede doerde is, of als de doerde ouder worden is, liek als de dichter, en ook van weerslag dat dan had op zijn poëzie. Den jonken is de dichter net alleen nog ouder worden, maar ook heid. Dat laatste speelt een grote rol in deze bondel. Maar wat wie een doerde nou hartstikke maar weer, dat kan Boersma zelfs het beste uitlezen. De doerde en de dude binnen in zekere zin dus een relatie. Het is net zo dat de doerde de dude is, maar het is wel een inspiratiebron geweest dat het gedicht. En ja, nou, het staat voor de mentaliteit om lekker te leven, net zo moeilijk van. Ronddenken, net moeilijk doen, hoe lietse dingetjes. Ja. Dat, op zich naar de dichter en de doerde in deze nieuwe bondel en zien naar hoog voor ontjouwing dat ze beide trommaken hebben. Daarvoor wil ik naar het eerste vers uit de bondel, zodat ik dat ooit wel wend bij mij de video bespreken. Ik zei niet al dat er 2 versen onder het eerste schrift vooral gingen. Dat ben vrij wat prozaïsche versen mag zeggen en prozaïsch in beide betuttings van het woord. Maar netjes steende nieuwsgierig. Het is eenvoudiger en doerde, zocht de bondel erop om doerde, te bedenken als in te wezen. Je eigen kop vrij houden is meestens zo dreig als een oordenkop vrij maatje. De grootste opgifte in het leven binnen jezelf. Hoe verhaast je tot de wraad en hoe kist er een haan in ha? Leven is begegnung, sagte der Buber, schreeuwde de Duitse non in de trein in mijn reisboek en bewegen sis ik. Het is doensje met de dingen die er binnen, doensje als de derwisk met de 5%. 4 wijzen, roept de man, maar de bleerte baast me op het dik wie Tjerkenboren oprommen ta. Doet ik hem en zijn slungelige maat een beetje skrutel met de holle vol prakassages groeten. En zij is het, let je net behinden. I ain't with being told what to do. If I can't do it the way I want, then fuck it. All Dirty Bastard in the dirty version van Buddha Monk en Mickey Hess. 4 wijzen. Daar wordt expliciet verwiest naar de vorige bondel. Ik door wel uit te houden dat voor een beter begrip van doensje met de derwisk het net verkeerd is bij wanneer men de Rob om doerde lezen had.
Het gaat om eens verder dat er bleun is, ommers hij pakt het er weer op. Er binnen zou een soort verliekings te loeken, maar ontdek die vooral zelfs. Nieuwsgierig van nou is dat om een doerder te wijzen het net eens zo eenvoudig is. Dat die dus verhouden maakt tot de wraad en zo doen ze met de dingen die er binnen. Zo komt er het dichtst bij hemzelf wanneer er aan een rafelrand van een bewennen wraad is en zijn maat bellet die het ek van zulke plakken houdt. Dat is pas een verhouden tot de wraad en doen ze met de dingen die er binnen. Maar laten we nou naar de tweede helft van de titel gaan, namelijk de dervish, of ik wil dervish, zoals het in het Nederlands geschreven wordt. De dervischen nemen een apart plak in binnen de Soefies, die het mystieke broerskippen binnen de islam vormen en leeuwen dat God aanwezig is in alles wat bestiert, mensen, dieren en dingen. De dervischen ontstien in de 8e eeuw nadat de islam in contact raakte wie met de Perzische godsdiensten en het hindoeïsme. Dan kan de naam de dervischen ook nog slaan op een islamitische geestelijke die de gelofte van Jermoede dienen had. Daarvoor had de Friese Wikipedia-site net genoeg informatie, maar de Engelse wel, dus hierbij alvast excuus van mijn Engelse uitspraak. Their focus is on the universal values of love and service, deserting the illusions of ego to reach God. In most Sufi orders, a dervish is known to practice dhikr through physical exertions or religious practices to attain the ecstatic trance to reach God. En dan vond ik ook nog een citaat wat erbij hadden. Becoming nothing and he will turn you into everything. Dat is goed uit te lezen in vergelijking met de doerde. Dus dat het niet was zuiver wat een filosofische legitimatie krijgt. Of in elk geval wat een oren dimensie. Het is likbels net zo dat de gedichten in doensje met de dervish nou zo botte oors binnen zo botte filosofischer of religieuzer. Wat men misschien wel van denken hebben koe. Het is ja de correct oorsom. Er komt in dervish in vergelijking met de doerde minder God en minder kosmos voor. Het is zuiver wat meer down to earth, om nou maar even zo te broeken. In het gedicht ESSEH schroter, er is geen mysterie, geen mysterieuze God. Een eigenschap wordt als anekdotisch kwam onder het lezen egouders bij mij op. Het is zo dat Boersma tegen toegankelijke poëzie schreeuwt, dus geen hegeliek of dure woorden broekt. Op het eerste gezicht eenvoudig, al is die eenvoud betiden verriefelend. Feit is dat de dichter dicht bij hemzelf bloot, in de dervish nog meer dan in de doerde naar mijn idee. Vaak moet ik concluderen dat er wel eens wat te dicht bij hemzelf bloot, dat er wel eens wat te volle een anekdote bloot. Zijn heidegedichten, zet ik ze voor het gemak maar even neemt, haar binnen daar een goed voorbeeld van. Die binnen betiden vrij wat particulier. Wanneer het zulke gedichten dan wat universeels krijgen, wat er dan wat humor in zit, dan hindert het dat niet. Soms is dat wel het geval, maar hij gauw dus net en dan door zulke gedichten toch wel wat ondersteken aan een bondel in mijn optiek. Maar je dan een voorbeeld. Welpen. Mijn zoon en de bal rollen als jonge luwe welpen oer het gas. Aldergeloks binnen zulke gedichten op één hand te tellen, want het nakomende gedicht is alweer van een heel oorsoortig filosofisch kaliber. De zin van smoken. Mijn zwan en het boerjonkje ben op het hiem dwaande, met dozen, touwen en de trekker. De oudste borgt de karre efter de trekker, wilst er daarbij als een checkje op haar lippen zijn elmo bij het handje in de moele had en de oren aanwijzing jouwt wat het waan. Juster zeg ik een clubke werkman bij een pick-up wijn op een pleintje in de stad. Een van haren jeuzelen bij het checkje langs, als wie dat de hele zin van smoken. Dat zijn hebben de hoe ik waarom kom op het doerdisme en het soefisme en dat die relatie met het heidenskip van de dichter. Want, zo ga ik me vertellen, verhoort dat een mensje. Kimmen mijn oren worden dan nog zo'n libbeshouding of libbesstiel aanhouden. Ik moet je direct wel bij zeggen dat de dichter net expliciet maakt dat hij het soefisme aanhingt en men moet vanzelfs altijd oppassen met het likstellen van het lyrisch ik en de auteur. Maar wat is er van de ene laatste alinea van het vers bij de bette van mijn zoon? En nou is het zwartje van mijzelf en de wraad, een zwartje van dat jonkje dat stil uit de koesen, en groeien zil onder mij als feind op een dag komt, zonder dat er wat slims met hem barren zil.
Later in de bondel vinden we de eerste strofe van het gedicht Wurg genoeg. Zo heel wies als jeder ben ik nou net meer. Als ene laatste gedicht van de bondel vinden we het vers Baaskes dat ik heel dal vallezen wil. In een sterke stream moet ik me schrap zetten. Als het heet is, zwet ik me die. De zwettekrijf wil me plat drukken in de ierde, me erin squorren. Om het lang uit te houden moet ik mijn lichaam oefenen en moet ik ervaringen opdwaan, onwisse dingen ondernemen, mijn geest te uitzoeken van wat ik wil en net kan. Mijn zwan moet ik beschermen en ervaringen opdwaan laten tegelijk. Ik moet leerverharren wijzen, maar ik bikkel hut. Ze moeten fouten maatje en het doorlibje. Dochs binnen je oer maar zo'n beetje baas. Dan kan net zijn worden dat de heid de doer in de dichter verdreven had om te nou verantwoordelijkheid had voor een oortje libben. Men zou zelfs uithouden kunnen dat het de doer de versterken had, om te hem nou nog meer realiseert hoe een beetje invloed dat er op het libben had. En om dat doerdisme terug te loeken, zonder ik net zulke gedichten in steen als het Nies vallen als een openingsvers en ik net een gedicht als Pier Boersma, om eens die orenfrieske dichter dat het doerdisme voor uitvoerlijke te wijzen. Mijn conclusie is dat de dichter Hidde Boersma maar doensje met de derwisk verder gaat dat het bleun wie om die vergelijking met de redentrieden maar weer eens bij te pakken. Hij komt daar nieuwe inzichten en liet ze aan beskaten ontjouwing zien, zonder het jerdere werk te verlegenen. Wat zeg ik? Er komt op die wijze een beskaten cohesie in het oeuvre. Daar komt nog eens bij dat er mooi bij komen kan, of met humor, of filosofisch, of beide. Dat er hier en daar wat particulier en anekdotisch is, dat verjouw ik hem dan ook graag. Al met al is Doensje maar de derwisk dus een weerdige opvolger van de Rob om Doerde. Al hoop ik al dat de dichter net 13 jaar op hem wachtje liet, voordat er bij mij een nieuwe bondel komt.